Hendrik, beetje deze kant uit nog, zo'n stukje. Of ik maar wat omgooien. Nou mooi hè, dit is leer. Kom maar. Dan ben je op Zoutkamp klaar. Vlak onder Zoutkamp. Dit is een gebied van 340 hectare en dat is een zogenaamde jaar-rondbegrazing. Daar horen wij Schotse Hooglanders en koninkkindertjes. Ik zie dat jou hier het ontbijt verzorgt. Ja, dat ligt erop hè. Ja, we zijn met zulke dikke winter en met zoveel snij. Ze kunnen minder met fretten komen en dat is een beetje een ongelijke strijd. En daarvoor die we. Wat staat er op het menu? Ja, heer hè. Ik woon uit... Heer, dat mogen we graag jaren. Ja, dat vind je bekend vanzelf. Ja, nee, dit is, ik woon niet Lauwersmaar en dit is dan op zogenaamde meenkavels, dat die worden verskraald en ja, daar winnen we, dat zijn we daar. En niet aan alle dagen hier? Ja, dat ligt mij niet. Ja, ik ben ook maar van, ik mag ook wel even een lekker skaaltje vla en maar ja, dit is, nou, die beesten werden net beter, die weet net van vla en jagen, dus die mag het helemaal mee doen. Nou zeg ik niet, ik dwaas in, kop met zien elkaar. Ja, Heb je geen honger? Ja, een beetje roosje misschien om een bepaald topje koeler, dat weet ik niet. Maar je komt nog dan even zien en het is misschien wel hier weer een keer vaker roosje maken gaat, maar ja, in de natuur ga je altijd kracht mee, denk ik. Dus maar even vond ik wel weten van ja, waar het heest niet rangorde is hier. Maar jou had nog net een kopstoot hoor. Nee, gelukkig niet. Nee, hoor op.